Maar de zinnen erbij wie het hier van de middag in het Julianenpark in Ljouwert zuiver warm. Ja, en op een wien wie het wat fris, want de stiek en frisse west-zuidwestenwind. Maar daar binnen we joen vannacht en morgen vanavond. Joen en vannacht. Wel een heldere nacht en we hebben door temperaturen, ik denk dat tussen de zon en de 9 graden, maar het zou ik zomaar 6 graden werken in het zuidoosten. Dat spant er nog even om, maar het kwam het aardig gauw. En het komt ik door het heldere waar, kon op wat damp, misschien hier en daar een mistbank. En er is net volle wind uit het zuiden en het zuidoosten mooi. Zwak krijgt 1 en 2. En dan morgen, het wordt een zoele dag, een dag met een zoel karakter. Ja, die temperaturen, 20 graden, jaren wel goed, maar de bewolking neemt ik dan. Vanuit het westen mooi. In de middag al buien en later in de middag en in de joentijd misschien in het oostelijke pad van onze provincie wel met tonger. En de wind uit het zuiden en het zuidoosten mooi en die is zwak of matig, krijgt 2 en 3. Ja. Vooruitzien uit het lange Pinksterweekend. Wel, sneeuwen, misschien nog een buik in de maandtijd, maar verder is aardig droog, flink wat zinnen, 17 graden. Sneeuwen een noffelijk waartype, maar jontje misschien wel 20 graden. We hebben het door zinnen, we hebben het door een zoel waartype, net volle wind en we hebben het door droog waar. Maar dan Pinkstermanje. Het spant er al hier nog om. Maar ik ga er voorlopig vanuit dat wij in de middag rein krijgen. Een buiig waartype. Ik van de jong. Dat zou jammer wezen voor alle activiteiten in onze provincie. Het kan nog hoors. Dus moeten we morgen maar weer even in het waarschuwen.